Nou, voordat we gaan rijden met de nieuwe generatie MX-5, even een stukje geschiedenis. Dit is de versie waar het allemaal mee begon, de NA. Daarna kwam de NB, toen de NC. En in totaal zijn er nu 950.000 MX-5's gebouwd. Daarmee is het de meest verkochte roadster ter wereld. Ja, wat is nou het succes van de MX-5? Dat heeft te maken met een laag gewicht, compacte afmetingen, pure rij-eigenschappen. Ja, en natuurlijk gewoon het uiterlijk. En waarom heeft Mazda nou die eerste generatie MX-5 erbij gehaald? Daar is eigenlijk een hele goede reden voor. Dat is in hun ogen de meest pure, de meest sportieve en de meest leuke om te rijden. En met deze vierde generatie willen ze echt terug naar die basis. Terug naar een laag gewicht, pure rij-eigenschappen, ja, en gewoon heel veel stuurplezier. Geen turbo's, geen 1.2'tjes, geen drie cilinders. Nee, Mazda levert een 1.5 of een 2 liter in de MX-5. Beide atmosferisch en we rijden nu in een 1.5. En dat schijnt volgens de makers de meest pure versie te zijn. Die 2 liter is meer voor Amerika, die heeft wat meer koppel en die wordt ook leverbaar met een automaat. Maar dit is de versie die je moet hebben. Handgeschakelde zesbak, hele korte schakelwegen, heel precies. Ze schakelt nooit verkeerd. Ja, en die motor, die bulkt misschien niet van het vermogen, maar het mooie is dat hij over zijn hele toerenbereik, helemaal richting 7500 toeren, ja, blijft hij sterker worden. Ja, en dat is wat je wil. Je hoort natuurlijk open te rijden in een roadster, maar in Nederland kom je nog wel eens onverwacht in een buitje terecht. Ja, en dan zet je hem even onder een viaduct, klap je een hendel los, trek je het dak dicht en kun je weer verder. Nou, dit is nog een prototype MX-5. We moeten er nog heel voorzichtig mee doen, want de productieversie komt pas in augustus. En er wordt nog een beetje gesleuteld aan de definitieve afstelling van het onderstel en van de besturing. Wat ik er nu van kan merken is dat het wel echt een klassieke MX-5 is. Hij ligt gewoon heel leuk en speels op de weg. Hij is best wel soft, dus er zit best wel wat rol in. Maar daardoor voel je heel goed, ja, wat die kom doet, wat die neus doet. Ja, wat die neus doet is vooral heel goed insturen. En dat komt doordat de motor, die is een stuk verder naar achter geplaatst. Die zit nu in zijn geheel achter de vooras. Dus heel dicht bij het centrale punt van die auto. Dus hier heb je bijvoorbeeld een bocht. Ja, daar stuur ik in en dan voel je dat die neus er meteen achteraan gaat. Ja, een heel groot verschil met de vorige drie generaties is de stuurbekrachtiging. Die is voor het eerst elektrisch. Ja, en dat merk je toch wel een beetje. Ik kom net uit die oude en als je daarin rijdt, dan voel je echt alles. Die gaat lekker zwaar en die is gewoon heel consistent in zijn gevoel. Ja, en deze is vooral rond de middenstand, is die eigenlijk best wel licht. En als je, kijk, nu komt hij een beetje uit het midden en dan gaat hij wat zwaarder. En dan komt er wel wat meer gevoel in. Maar het echt pure stuurgevoel, dat is er wel een klein beetje uit. Maar of dat een ramp is, nou, dat valt eigenlijk wel mee. En dat heeft te maken met de rest van het onderstel. Je zit met je kont ongeveer op de achteras, dus je voelt precies wat die auto doet. Aan de basis betekent ook een laag gewicht, minder dan 1000 kilo. Dat is gelukt. Deze 1.5 die weegt 997 kilogram, dat is slechts 30 meer dan de originele. Ja, dat is wel een aardige prestatie. En hoe hebben ze dat nou gedaan? Ja, gewoon door heel veel aluminium te gebruiken. Spatborden, motorkap, delen van de bumper. Hij is korter, breder en lager geworden. En je zit zoals altijd gewoon lekker knus in zo'n MX-5. Je zit laag bij de grond, het stuurtje ligt lekker in de hand. Ja, het dashboard en het interieur van deze versie is nog niet helemaal klaar. Dus daar kan ik eigenlijk niet zo heel veel over zeggen. Maar dit ziet er gewoon leuk uit. Alles zit onder handbereik. Augustus 2015, dus midden in de zomer, komt hij op de markt. Ja, en dan de prijs. De huidige MX-5, dus de NC, de derde generatie, die is er vanaf 31.000 euro. Ja, en wat deze versie precies gaat kosten is nog niet duidelijk, maar die prijs zal daar ongeveer in de buurt zitten. Dus reken op 31.000, 32.000 euro voor een 1.5. Ja, dan heb je gewoon echt een leuke auto om mee te rijden.